succesvolle editie Jera On Air. Gert Jansen met pensioen. Het is vandaag 22 juni. Dit is het Pelemaasjournaal. Het was afgelopen weekend weer druk in IJsselstein, want het dorp stond weer helemaal in het teken van Jera On Air. Vele dorpsbewoners werkten weer mee om ook van deze editie een groot succes te maken. Afgelopen weekend was alweer de 23e editie van Jera On Air. Het tweedaagse festival dat bekend staat om zijn punk, hardcore en metal line-up was ondanks de regen druk bezocht. Verschillende live optredens werden vanaf 2 podia en een DJ-stage gegeven. Bands die hier komen is vooral in het genre punk, hardcore, metalcore, een beetje ska soms. Ja, verwante genres. Maar zoals je ziet een hele hoop alternatief publiek op afkomt. Vertel eens iets over het festival. Festival, klein begonnen, achter de Jera. En nu hier groot festival, een groter festival dan dat we zelf ooit hadden durven dromen, denk ik, een paar jaar geleden. Begonnen op een kleine kar met kleine bandjes uit de regio en nu bands van wereldfaam eigenlijk. Volgend jaar staat de organisatie van Jera On Air voor een grote uitdaging. Het bedrijventerrein aan de Agrobaan in IJsselstein gaat namelijk na het festival uitbreiden. Waardoor Jera On Air op zoek moet gaan naar een nieuwe, passende locatie. Niet bepaald een gemakkelijke opgave, aangezien de locatie aan een aantal eisen moet voldoen. Het wordt weer een nieuwe stap en een nieuwe uitdaging inderdaad. Ik doe zelf financiën, dus voor het terrein wordt het weer een hele nieuwe planning wat het allemaal gaat kosten om alles neer te zetten. Want, we hebben nu de backstage waar de bands eten en waar de kleedlokalen zijn. Die zitten allemaal in de kantine van de sportvereniging. En dat gaat dus volgend jaar dus waarschijnlijk niet meer door. Dus dan moeten we een hele backstage dorp gaan bouwen. En dat gaat ook allemaal extra kosten met zich meebrengen. Dus dat wordt wel spannend, ja. De bezoekers zijn echter niet bang dat er volgend jaar geen geschikte locatie gevonden wordt. Zij hadden allemaal hun eigen reden om Jera On Air te bezoeken. Ik vind de sfeer heel leuk en ik leer heel veel mensen kennen die ook elk jaar weer komen. En ik ken mensen die hier spelen met hun eigen bands, dus dat vind ik leuk. We vinden het sehr schön. Dat is cool. Ik kom ook vooral voor de sfeer en gewoon de mensen die hier rondlopen en gewoon het festival zelf. En jij? Ja, ik eigenlijk niet, want ik werk als vrijwilliger. Maar ik heb nog een uurtje vrij, dus ik ga gewoon rondkijken. Hard, gezellig, klein maar fijn. Ja, echt gewoon geweldig. Al elk jaar en ik blijf maar komen. Ja, zelfs als ik moet denken aan Graspop, vind ik dit veel leuker. The vibe is really good. Everybody seems really friendly. We've just got a really nice Johnny Cash burger at a stall, so you can't go wrong with a Johnny Cash burger. So really good, really good. Klein, maar wel gezellig. Ik ben wat grotere festivals gewend, maar dit is, je kan gemakkelijk vooraan het podium staan. Dus top. Ik heb wel het idee dat het heel erg georiënteerd is op een bepaalde doelgroep, zeg maar. Ik had verwacht dat het iets diverser zou zijn want er is ook een DJ-tent, zag ik of zo. Maar de sfeer is super. Het is super gezellig. Dus, en de muziek, ja. Mensen weten waarvoor ze komen voor Jera, weet je wel. Dus dat is wel gewoon fijn, denk ik, eraan. Maar wat verwacht de organisatie van Jera On Air 2015? Wat ik van dit jaar verwacht, we hebben de vrijdag wat geupgrade, allebei de tenten open. Dus het is ook drukker dan normaal op de vrijdag. Dus zoals je ziet, er stonden rijen tot aan de Jan Poelsweg. Dus ik ben heel tevreden nu al. En we gaan zien wat het de rest van het weekend gaat brengen. Ik hoop dat het weer nog een beetje mee zit. Jera is geil! Normaal gesproken blijft het bescheiden wanneer iemand met pensioen gaat. Echter in uitzonderlijke gevallen wordt daar flink uitgepakt. En afgelopen vrijdag was zo'n uitzonderlijk geval. Venray's meest bekende entertainer ging met pensioen. In een grote roze limousine
Gevuld met vrienden en familieleden kwam iets over 9 Gert Jansen het Schouwburgplein oprijden. Na wat passen en meten met de roze Bentley steeg onder toeziend oog van vele aanwezigen de markante persoonlijkheid uit de auto om via de roze loper in Café Hulsman zijn feest te vieren. Zo hè, 12, ja, dankjewel. Jongens, proost hè. Op Pelleroy. Welkom allemaal, welkom. Ger, welkom. Eerste reactie alsjeblieft. Geweldig. Een droom gewoon, is net niet de werkelijkheid voor mij. Hè. Ik heb het wel altijd gewild, maar dan is de werkelijkheid toch anders. Hè. Maar ik vind het geweldig, heerlijk. Heb je er zin in vanavond? Ik heb er heel erg veel zin in, absoluut. We gaan een feestje bouwen. We hebben allemaal de leuke mensen om ons heen, hè, de familie, een paar vrienden, een paar supergoeie artiesten hebben we hier. Hulsman de locatie, het gaat gewoon hartstikke leuk worden. Daar ben ik van overtuigd. Je ziet er fantastisch uit. Perfect in een outfit. Ja, het hoort ook zo, hè. Ja. Moet een voorbeeld zijn. Ik heb een voorbeeldsfunctie hier in die hoedanigheid in Venray, dus dat moet gewoon. Geniet ervan, hè? Dankjewel, dat gaan we doen, Alice, samen met jullie. Joe. Met jou ook erbij. Dank je. En bij een feest van dit kaliber hoort natuurlijk ook een goed gastoptreden. Maar of dit ook in de Gert-style is? Nee, Gert zei doe vooral jouw ding. Daarom heb ik gevraagd of je wilde komen zingen, dus gewoon Don. Jij wel, Mieke? Ja, ik heb geen repertoire gepakt voor vanavond. Ja. En kan je misschien ietsjes klein beetje ervan vertellen? Er zit een beetje een Duits ondertoontje aan en een flinke swing erin, dus ja, speciaal voor Gert. De flamboyante Gert heeft meer dan 25 jaar gewerkt in het Venrayse ziekenhuis. Collega Helma weet nog hoe het daar begon. Toen hij pas in het ziekenhuis begon, toen hij gesolliciteerd heeft, dat we dachten, oh, wat moeten we ermee? Zullen we het wel aannemen, ja of nee? Juist omdat hij een heel kleurrijk iemand is en toch eigenlijk anders als anderen in een bepaald opzicht. En zeker 27 jaar geleden was dat zo. Maar we hebben er eigenlijk geen minuut spijt van gehad, want hij heeft het ziekenhuis toch in een aantal opzichten verrijkt door hoe hij het kleurde en geurde ook, want hij heeft natuurlijk altijd zijn geurtjes op. En vorige week was dat eigenlijk een beetje een informele receptie, afscheidsreceptie. En toen bleek maar dat hij toch eigenlijk heel geliefd is geweest. Want van elke afdeling kwamen er ook gewoon mensen hem een handje schudden. En we zullen hem zeker allemaal heel erg missen. Het feest duurde tot in de kleine uurtjes. Afgelopen weekend stond Raceway Venray in het teken van een tweedaags evenement voor wielerliefhebbers, Cycle Vision. 2 dagen lang waren er lichtfietswedstrijden op het racecircuit in IJsselstein. Ook voor de bezoekers die niet met de wedstrijden meededen, had Cycle Vision genoeg te bieden. Zo was er een fietstoertocht door de Venrayse omgeving en werden interessante lezingen gegeven. De bezoekers konden terecht op een markt met leuke fietsspullen en kennis maken met de nieuwste snufjes op fietsgebied. Op een testcircuit konden de verschillende soorten lichtfietsen worden uitgeprobeerd. Het evenement, dat vooral zondag veel last had van het slechte weer, vond plaats op en rond de 800 meter lange ovale racebaan van Raceway Venray. In de Engelse tuin in Venray traden zondag 4 jonge talenten op. De artiesten presenteerden solo verschillende muziekstijlen. Van pop, rock en musical tot en met klassiek. Ondanks dat het weer niet meewerkte, de regen was vooral in het begin een spelbreker, genoten de vele bezoekers met volle teugen. Annabel van Kasteren beet zondag het spits af, gevolgd door Pim Wijs, die werd begeleid door zijn jongere broer Daan. Lieke van Wel en Suzanne Spreeuwenberg, begeleid door gitarist Jurian Moren, sloot het concert in de Engelse tuin af. Het concert was een initiatief van Josephine Hendricks, eindexamenkandidaat van het Highland College. Zij doet bij Stichting Engelse Tuin bestuurlijke ervaring op als voorbereiding op haar vervolgstudie bestuurskunde. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht zal op een bui na droog verlopen.
Overdag zijn er wat wolkenvelden. Vooral in de ochtend is de kans op een bui groot. Het wordt tijdens zonnige periode circa 19 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.